Vandaag gaan we deze super lekkere bossenbollen maken. We beginnen met het soezedeeg, ook wel kookdeeg genoemd. We verwarmen 125 ml water en voegen hier 50 gram boter aan toe. Voeg een klein beetje zout toe. Als de boter gesmolten is en het water kookt, haal je het pannetje van het vuur en we voegen hier 75 gram bloem aan toe. Vervolgens roeren we dit goed door elkaar tot een mooi deeg. Voordat we de eieren gaan toevoegen moet het deeg eerst afkoelen. Het deeg is nu ongeveer 70 graden. Als we de eieren nu zouden toevoegen krijg je een soort gebakken ei. We willen het deeg ongeveer 50 graden of iets minder hebben. Wij doen het nu in een keukenmachine en laten het draaien totdat het is afgekoeld. Maar je kan het ook gewoon laten staan en laten afkoelen.
deeg is nu onder de 50 graden en nu kunnen we de eieren eraan toe gaan voegen. Voeg de 2 eieren niet in één keer toe, maar kluts ze eerst even in een glas of een beker en doe ze beetje bij beetje al mixend erbij. Vervolgens doen we ook nog een half theelepeltje bakpoeder erdoor. Na een minuut of 7 mengen krijg je dit mooie glanzende beslag. Nu gaan we het beslag overscheppen in een spuitzak. Wij gaan de soezen maken met de airfryer. Onze oven was blijkbaar niet geschikt om de soezen te maken en ze bleven maar in elkaar storten. Met de airfryer krijg je echt een prachtig resultaat. Maak ongeveer 3 bollen in de airfryer of op een bakplaat. En bak ze in de oven af op 220 graden voor ongeveer 20 tot 25 minuten. Of in de airfryer op 180 graden voor 25 minuten. Spuit de bollen niet te dicht op elkaar, want ze moeten wel ruimte hebben om goed te kunnen rijzen, want het worden aardige bollen.
En kijk eens hoe mooi de soezen zijn geworden uit de airfryer. Dit recept is ongeveer voor 3 of 4 bollen, maar als je meer wil kun je het natuurlijk altijd verdubbelen. We gaan nu de slagroomvulling maken. We hebben van tevoren een kom in de vriezer gezet voor ongeveer een kwartier zodat deze goed koud is. Doe hierin 1 pakje slagroom. Drie eetlepels poedersuiker. En 3 theelepels vanille-extract. En meng dit tot een goede stevige slagroom. Meng niet te lang, want anders krijg je boter. Nu de slagroomvulling klaar is en de soezen zijn afgekoeld, prikken we een gaatje aan de onderkant van de soes. Dit doen we bij alle soezen. Doe de slagroomvulling in de spuitzak en spuit de soezen goed vol met de slagroomvulling. Je voelt ze vullen, ze gaan een beetje opzetten. Nu alle soezen gevuld zijn en in de koelkast staan, gaan we de chocoladetopping maken. We doen 200 ml water in een pannetje. Hierbij voegen we 400 gram suiker toe en in totaal 600 gram pure chocolade. Dit gaan we verwarmen tot ongeveer 105 graden. Als de chocoladetopping klaar is, laten we deze afkoelen naar ongeveer 70 graden, voordat we de bossenbollen erin gaan dompelen. Dit doen we zodat de slagroom niet gelijk smelt aan de binnenkant.
Dompel de bol goed in de chocolade en trek deze heel rustig weer omhoog, zodat je een mooie, goede laag chocolade eroverheen krijgt. Even goed roeren voordat je de volgende bol pakt. Zet ze hierna weer gelijk in de koelkast, zodat de chocola mooi kan uitharden en de slagroom niet smelt. En zie hier de zelfgemaakte possenbollen. Ze zijn echt super lekker. Wil je geen recept missen? Druk dan even op like en abonneren. Dankjewel.